De NFV heeft een registeraccount en de accountadministratieconsulent opdracht gegeven om de jaarverslagen van de zuivelcoöperaties Campina, Kono, DOC en Friesland Foods door te rekenen. En dan over de jaren 2003, 2004 en 2005. En om deze cijfers vergelijkbaar te krijgen, zijn deze uitgedrukt in kengetallen. Deze wordt nu zo meteen gepresenteerd door Peter de Hoeven. Ik geef nu hem het woord. Bedankt Harm, ik ga er maar even bij staan. Ik wil ook iedereen van harte welkom hebben hier op deze avond. Harm die noemde het al, we hebben een aantal, de vier grote coöperaties, die hebben we door laten nemen op kengetallen. De SRA die heeft dat doorgenomen, dat is een samenwerkingsverband van registeraccountants. Zij hebben dat voor ons gedaan, dus ze zijn in mei afgelopen jaren mee begonnen. Het bleek dat het een hele klus was, want het zou in september klaar zijn, maar het is nu pas klaar. We hadden eerst een gewoon accountantskantoor gevraagd om het uit te voeren. Maar het bleek toch voor hun te zwaar te zijn om die jaarverslagen door te nemen. Wat zijn de onderzochte coöperaties? Dat zijn Campina, Kono, DOC en Friesland Foods. En de jaarverslagen van 2003... 2004 en 2005 zijn doorgenomen. Waarom vonden wij het nou zo belangrijk om die kengetallen kenbaar te maken? Want jaarverslagen blijken toch moeilijk leesbaar te zijn voor melkveehouders. Dat zie je ook al aan de SRA dat die daar een hele tijd voor nodig heeft gehad. We hebben een drietal accountants zijn ermee bezig geweest. En wij vinden dat als je met elkaar aan het coöpereren bent, dus als melkveehouders samen besluit om een coöperatie op te richten, dat je ook gezamenlijk moet kijken wat gebeurt er in de coöperatie. De Vandalen die zegt het ook al, de dikke Vandalen, coöpereren is samenwerken op economische gronden. Nou, wij vinden coöperaties een ontzettend goed instrument. Een goed instrument om samen die melk te verwerken, maar het is ook van belang om te weten hoe presteert mijn coöperatie. Wij als melkveehouders weten natuurlijk, zijn al heel lang bekend met kengetallen. Krachtvoerkosten per 100 kilogram melk, veehoudskosten per 100 kilogram melk. En wij hebben hetzelfde ook gedaan voor de zuivelcoöperaties. In feite hebben we maar één kengetal, dat is de melkprijs per 100 kilogram melk. En we hebben gekeken naar veel meer kengetallen van die zuivelcoöperaties. We hadden afgelopen jaar ook een aantal beurzen waar de NMV heeft opgestaan. Dat is in Hardenberg geweest en in Gorkum. En dan hadden we ook een vraag gesteld. Van weet u de kostprijs van uw zuivelfabriek? Weet u van hoe duur het is om die melk die ze innemen te verwerken tot toetjes, tot vla, tot melkproducten? Weet u de kostprijs? Nou, daarvan zei ja. Er waren ongeveer 600 mensen gevraagd. Ja, die zei 14%. 14% wist ook de kostprijs van hun zuivelfabriek. En nee, was 86%. Want er wordt vaak gezegd, jullie moeten je melkprijs verlagen om concurrerend te zijn. Maar het is natuurlijk ook van ontzettend belang, hoeveel kosten maakt die zuivelfabriek nou om die melk te verwerken. Het is niet alleen de melkprijs is van belang, maar ook de kostprijs van die zuivelfabriek. Nou, even kort een aantal algemene zaken over de vier coöperaties. We hebben hier het ledenaantal neergezet. Campina die zit zeg maar van 9000 tot 8500 aantal leden. Kono zit op een 500 gemiddeld. Kono zit in Noord-Holland. De DOC die loopt op richting de 1000 leden. En Friesland Foods die zakt van 11.000 naar een 10.000 aantal melkveehouders die lid zijn. Dan kijken we nog even naar de verwerkte melk. Dus even om een indruk te krijgen. Ik denk dat de meeste mensen het ook wel ongeveer weten. Campina die verwerkt ongeveer 3,5 miljard kilogram melk. De Kono is wat kleiner. Die verwerkt een 250 miljard kilogram melk. DOC die verwerkt een half miljard.
staat kilogram ledenmelk. Dat is ledenmelk, want in de jaarverslagen staat niet hoeveel melk men aankoopt elders vandaan. En Friesland Foods die verwerkt ongeveer 5 miljard, dik 5 miljard melk. Nou, ik zei het zo net al, het belang van de kostprijs van uw melkfabriek is het als volgt. Uw melkprijs is een onderdeel van die kosten. Maar ook de kostprijs van uw melkfabriek zelf natuurlijk. Hoe hoog is die? Hoeveel cent is het nodig om die melk te gaan verwerken? Want dat bij elkaar opgeteld is natuurlijk van belang voor een concurrerende verkoopprijs. Dan ga ik eerst even naar Campina toe. De melkprijs, de kosten om die melk te verwerken, dat is dus exclusief de melkprijs, en de opbrengsten. In 2003 was de melkprijs van Campina 33,56. De kosten om de melk te verwerken per 100 kilogram ledenmelk was 75 euro. En de totale opbrengsten per 100 kilogram ledenmelk waren 105,94. Je ziet dus dat die kosten, dat is exclusief de melk. En opgeteld, als je de btw eraf zou trekken, dan zou je melkprijs plus kosten zijn ongeveer de opbrengsten. Je ziet dat het kostenaandeel in de opbrengsten is 71%. Dus van de opbrengsten waarmee Campina hun producten verkoopt, blijft 71% achter in de melkfabriek. 2004, nou, melkprijs is iets gezakt. Kosten die zijn 80 cent gestegen. En de opbrengsten zijn iets gedaald naar 104,75. En je ziet ook bij Campina dus dat de kosten 72% zijn van de opbrengsten. Dus de kosten exclusief melk. Men heeft dus nog 28% over om een melkprijs uit te keren. 2005 zien we de opbrengsten wat toenemen. De kosten nemen ook meer dan 2 cent toe. Of bijna 2 cent toe. En je ziet ook dat de kosten gedeeld door de opbrengsten 73% is. Dus Campina maakt steeds meer kosten om voor hun opbrengsten te genereren. Campina is een fabriek met hele hoge opbrengsten. Dat zie je hier ook. Ze hebben heel veel toegevoegde waardeproducten. Alleen ze hebben ook heel veel toegevoegde kosten. Dan gaan we naar Friesland Foods. Hetzelfde, het jaar 2003. Je ziet dat de melkprijs toen, inclusief btw, op 33,72 was. Hun kosten waren 52,19 om dus die melk te verwerken. En hun opbrengsten per 100 kilogram ledenmelk, dat was 86,26. En je ziet ook dat het kostaandeel 61% is van de opbrengsten. Dus ze hebben 39% kunnen ze gebruiken om melkgeld uit te keren. 2004, je ziet dat Campina Friesland Foods een iets lagere melkprijs uitkeert. Ze weten ook de kosten te beheersen. En de opbrengsten die stijgen licht. En je ziet dus ook dat het kostenaandeel 60% wordt. Voor 2005 zie je ook dat Friesland Foods verder in de kosten snijdt. Gaat weer een halve cent af. Opbrengsten dalen ook licht. De kosten ten opzichte van opbrengsten zijn 60%. Gaan we naar Kono, dat is een kleine kaasfabriek, een kwart miljard kilogram melk verwerken zij, hebben in feite één locatie. Melkprijs 33,77, de kosten zijn 15,95, de opbrengsten zijn ook laag, bijna 50 euro per 100 kilogram melk. En je ziet dat de kosten ten opzichte van opbrengsten 32% is. Je ziet ook dat dus die schaalvergroting, die vaak toch wel wordt gepredikt als heilig, bij zo'n kleine fabriek toch niet te merken is, want de kosten die blijven op een laag niveau. Nou, 2004 ongeveer hetzelfde niveau, 31%. Ze weten de kosten iets te drukken. Melkprijs daalt ook. En in 2005 wist Kono een hogere melkprijs te betalen. Kosten stijgen iets, maar de opbrengsten stijgen ook behoorlijk. Je ziet dat de kosten gedeelde opbrengstaandeel wel 34% wordt. Gaan we even naar DOC. DOC, een melkprijs van 32,11. Kosten 22,41 en de opbrengsten zijn 53 euro. Kosten gedeeld door opbrengsten is 42%. 2004, melkprijs stijgt iets. Kosten stijgen ook iets, de opbrengsten ook. En het kosten gedeeld door opbrengsten is 44%. 2005, de DOC, melkprijs daalt. Kosten stijgen flink, maar de opbrengsten ook.
En je ziet dat het kostengedeelde opbrengst is 50%. Dus 50% van de opbrengsten zijn nodig in die fabriek. En 50% kan men uitkeren als melkgeld. Hier zien we het nog een keer. Je ziet dat Campina de kosten laat stijgen, terwijl Friesland Foods de kosten laat dalen. Je ziet ook dat Kano op een laag niveau zit en DOC heeft een stijgend niveau. Hetzelfde geldt voor de opbrengsten. Campina hoog. Friesland Foods zit daar toch weer wat onder. Kano en DOC zitten ongeveer op hetzelfde niveau. Kano is ook typisch een bedrijf die beemsterkaas maakt, is een toegevoegde waardekaas en DOC maakt vooral bulkproducten. Dan gaan we even verder naar die kostenopbouw. Van wat blijft er nu in die kostenopbouw, in die fabriek, waarvoor is dat geld nu nodig? Daar hebben we twee punten uitgehaald, dat is de arbeidsproductiviteit en de belastingen. En die belastingen zijn ook heel interessant, want daarmee kun je ook zien wat de rendementen van de bedrijven zijn. Daar kom ik straks verder op. Ga eerst even naar de arbeidsproductiviteit en dan eerst het hoeveelheid personeel per miljard kilogram melk. Ik heb alleen het jaar 2005 genomen, omdat ze niet zo heel veel van elkaar verschillen. Je ziet dat Campina in totaal 6811 mensen aan het werk heeft. En dat is per miljard kilogram melk 1412. Daar zit ook ledenmelk bij, of leveranciersmelk. Friesland Foods heeft 16.438 personeelsleden. En dat is per miljard kilogram verwerkte melk 2382. De Kono heeft 139 man aan het werk. En dat is per miljard kilogram 518. En DOC heeft 155 man aan het werk. En per miljard kilogram is dat 225 mensen. Nu zegt Friesland Foods vaak ook, ja, wij hebben wel heel veel personeel. Maar we zitten dus ook vooral ook in Azië en dergelijke, in lage lonenlanden. En dat leidt er ook toe dat wij ook daardoor lagere salariskosten hebben, dus ook lagere personeelskosten. Daarom hebben we ook nog gekeken, ik moet eerst even naar de omzet per arbeidskracht. Wat zet één persoon nu om in euro's? Bij Campina is dat 500.000, een half miljoen. Friesland Foods, een kwart miljoen. Je ziet ook al dat die mensen, dat er meer mensen aan het werk zijn, hè? De Kono heeft bijna een miljoen euro omzet per arbeidskracht. En bij de DOC zit je op ruim 2 miljoen. DOC heeft ook een ultramoderne fabriek, hè? Daar werkt ook heel weinig personeel. Dat zag je zo net ook al, het aantal mensen per miljard kilogram. Nu zei ik zo net al, Friesland Foods zegt vaak, ja, maar wij hebben heel goedkoop personeel. En dan kun je ook wat meer hebben daarvan. Daarom kijken we ook even naar de kosten van het personeel in euro's per 100 kilogram ledenmelk. Dat is dus zeg maar het onderdeel van die kosten die we zo net hadden gezien. Dat zat Campina ongeveer in de 70. En daarvan zijn de personeelskosten ongeveer 11 euro. Dan komen we bij Friesland Foods uit. Die zit toch behoorlijk hoog nog in die kosten. Zit op 8 euro. Dus voor elke 100 kilogram ledenmelk die verwerkt wordt, zijn 8 eurocent gaat dus naar die kosten toe van het personeel. Nou, de Kono zit weer veel lager. Dan zie je ook, hey, schaalvergroting. De kleinste Kono zit op 3 euro per 100 kilogram ledenmelk. En we zien de DOC, die zit nog weer lager. We zagen het zo net ook al, een hele hoge omzet per arbeidskracht. En die zit dus extreem laag met hun arbeidskosten per 100 kilogram melk. We hebben ook even gekeken naar het salaris, want dat kun je ook uit het jaarverslag halen als je dat omrekent. Deze cijfers heeft de SRA dus allemaal voor ons uitgerekend. Zij staan ook achter deze cijfers. De Campina die zat in 2003 op 57.000 euro voor het personeel. En het loopt af naar een 53.000. Je ziet ook alweer bij Friesland Foods terug dat zij een gemiddeld lager salaris betalen. Dat is natuurlijk in Nederland is dat wel conform de CAO. Dat is wel rond die 55.000. Maar omdat ze ook goedkoop personeel elders hebben, wordt het salaris wel lager. Het gemiddelde salaris. Nou, de Kono, die doet het vrij luxe.
die laat toch zijn salaris behoorlijk oplopen voor het personeel. En het DOC die laat het iets zakken. Je ziet toch, bij het verschil tussen het DOC en de KONO voor het salaris is toch een 9000 euro de man. Nu hebben we ook even gezien, wat moet het personeel nou voor dat bedrag doen? Het is wel de kosten die de fabriek moet maken, dus het personeel krijgt het niet geheel in hun zak. Er zit dus ook werkgeverslast erbij, maar men is het toch kwijt als fabriek. Daarom hebben we ook even de CAO van 2005 erbij gelegd. De zuivel CAO 2005. Dat betekent voor die 55.000 euro, dan moet je 36 uur in de week werken. Maximaal 9 uur per dag. En tussen 6:30 en 5 uur. En hier buiten dan heb je een onaangename urentoeslag. Er is ook overwerk. Per uur overwerk wordt er een toeslag gegeven van 3,5% van het weeksalaris. Vakantieweken 5,5 en de laatste dag van de tijd vaak, dan moet ik mijn loon uitbetalen. Het is toch even, het is niet om het personeel hiermee in een verkeerde hoek te zetten, maar ik vind toch ook de relatie die het personeel heeft ten opzichte van de leden wel even duidelijk om het neer te zetten van wat krijgt het personeel en wat krijgt de melkveehouder. Dan is er het onderdeel van de kosten, wat ook wel erg flink naar voren kwam, dat is de belasting per 100 kilogram ledenmelk. We hebben dus elke keer gedeeld, want dat heeft de SRA dus gedaan, gedeeld door 100 kilogram ledenmelk, omdat je dan het ook wat sprekender krijgt. We zien bij Campina dat er in 2003 6 cent belasting werd betaald. In 2004 was een slecht jaar voor Campina, dat zien we straks ook wel terug. Toen heeft de belasting meebetaald aan Campina, 49 cent. Dat betekent toch een 15 miljoen euro wat ze terug hebben gekregen. En 2005 was het gemiddelde belastingniveau zat op nul. Dan Friesland Foods. Daar betaalt men per 100 kilogram ledenmelk in 2003 55 cent. In 2004 65 cent. En in 2005 1,06 euro. Dat betekent dus dat van uw melkgeld, wat niet uit kan worden betaald, 1,06 euro naar belasting gaat. Dat betekent toch voor een Friesland Foods een bedrag van meer dan 50 miljoen, wat naar belasting gaat. Alleen dan voeren we er nog uit door. Als wij geen belasting betalen, dan draaien we mee. Ja. Ja, daar komen we direct ook al op. De KONO. Die zit op een 29, op een 25 en op een 37 cent. Die zit wat op een lager niveau. De DOC, die zit op, in de eerste twee jaar hadden ze het behoorlijk zwaar. Die kregen van de belasting terug. En in het laatste jaar hadden ze 8 cent, moesten ze 8 cent belasting betalen. Hier zien we nog een keer het plaatje. Friesland Foods, hoog in de belastingen. Vooral het laatste jaar, meer dan een cent per kilogram melk. Campina die zakt even en dan zitten ze weer op nul. KONO stabiel op zeg maar op 25 cent. En de DOC die gaat van min naar de plus. Dan hebben we hier nog even de ledenmelkprijzen inclusief BTW. Ik hoop als het een beetje duidelijk is. Alleen wat mij opvalt is dat die melkprijzen heel dicht bij elkaar liggen. Ondanks hun schaalgrootte. Er zijn in feite twee uitschieters, dat is KONO in 2003 en in 2005 en de DOC in 2003. De rest ligt heel erg dicht bij elkaar. Dat vind ik vrij opvallend, dat die melkprijzen ondanks het productiepakket en ondanks de schaalgrootte zo dicht bij elkaar liggen. Dat is, zit bijna op dezelfde lijn. Dan ga ik verder naar de rendementen. We kijken even naar de reserveringen. We kijken naar het eigen vermogen, hoe het verloop daarvan is. We kijken naar de solvabiliteit, dat is het aandeel eigen vermogen ten opzichte van het totale vermogen. Wat we ook hebben gedaan, is de kritieke maximale melkprijs laten uitrekenen door de SRA. Wij als melkveehouders hebben ook te maken met een kritieke melkprijs. Dat is de melkprijs waarmee je net, zeg maar, je rekeningen kunt betalen en iets voor inkomen kunt halen en that's it.
En wij hebben het omgekeerde gedaan. Van wat kan een melkfabriek nu maximaal uitkeren zonder dat ze zeg maar omvallen. En als laatste hebben we nog het fabrieksresultaat, de winst bij de melkprijs van 2002, uitgerekend. Misschien kun je hem even uitdoen. Dat... Goed. We gaan even verder. De rendementen van Campina. Wat zijn nu de reserveringen geweest van Campina? In 2003 hebben de melkveehouders 1 euro moeten achterlaten. In 2004 een halve euro. En in 2005 driekwart euro. Een toename van de reserveringen van 2,25. Je kunt dat heel emotioneel bekijken van een coöperatie die heeft geld nodig van de leden om investeringen te doen. Dat is ook terecht. Als je het zakelijk bekijkt, dan moet je het zien als een lening. Het wordt niet uitgekeerd als melkgeld, nee. Het wordt gebruikt voor de fabriek om verder investeringen te doen. Nou, wij als melkveehouders lenen dus in feite die reserveringen aan die fabriek. En willen we even kijken van wat er verder mee gebeurt. Als we dan kijken naar het eigen vermogen van Campina, dat heeft een toename gehad van 1,55 in die 3 jaar. Met andere woorden, de reserveringen waren 2,25 en het eigen vermogen was slechts gestegen met 1,55. Dan kijken we nog het rendement op het eigen vermogen van Campina, heeft de SRA ook uitgerekend. Dat was in 2003 6,99, zeg maar 7%. In 2004 was het een 10%. En in 2005 was het 4,5%. Je ziet ook alweer terug dat in 2004 toch voor Campina een moeilijk jaar was. Bij de belastingen zagen we dat ook terug, dat ze toen geld terugkregen. Nou, het rendement op het totale vermogen van Campina. Dat is 2,30, 3/100ste en 1,44%. Dus dat is het rendement wat men maakt op het totale vermogen van Campina. De solvabiliteit van Campina loopt ook iets terug, dus het aandeel eigen vermogen in het totale vermogen wordt kleiner. We hebben ook gekeken wat is er gebeurd die afgelopen 3 jaar met de melkprijsdaling. We zagen dat Campina een melkprijs in 2002 uitkeerde van 34,73. Nou, dat daalde langzaam en over die 3 jaar is er per 100 kilogram ledenmelk 5,53 euro minder uitgekeerd. In totaal over die 3 jaar. Ten opzichte van het jaar 2002. Dat betekent dat nou voor een bedrijf die 450.000 kilogram melk heeft, dat men dus in die 3 jaar bijna 25.000 euro minder heeft gekregen. En ook nog een keer 3150 euro minder toename van het eigen vermogen heeft gecreëerd. Met andere woorden, die reserveringen, die 2,25, die hebben in die 3 jaar geresulteerd toch in een lagere melkprijs. Dus dan moet je je afvragen, is die lening die ik aan mijn fabriek doe, is dat wel goed besteed? Plus dat er ook nog een keer minder eigen vermogen is gekweekt. Je zult dus ook zeggen, ja, die reserveringen die hebben natuurlijk een langlopender effect. Misschien komt het straks wel, maar daarvoor is natuurlijk in 2000 en in 1998 ook gereserveerd. Dus dan mag je op een gegeven moment ook verwachten dat er op een gegeven moment rendement op komt. Als ik van de bank geld leen, wil die ook dat geld weer terug hebben. En we zien dus hier dat er toch een verlies is gedraaid voor die bedrijven over 3 jaar van 25.000 euro. Dan bij Friesland Foods. In 2003 is er een inhouding geweest van 64 cent. Dat is zeg maar het aandeel, of de winst, minder aandeel A en B. A wordt uitgekeerd op melkgeld. En B wordt uitgekeerd op certificaten op de certificaten. Dus je zou kunnen zeggen, dit zijn de aandelen C. Dit is zeg maar die 60%
of het huidige 65% wat de fabriek mag besteden van de winst. Dus dat kun je zien als reservering. In 2003 was dat 64 cent. 2004 en 2005 beide keer 1,31. Ik heb ook de accountant gevraagd, klopt dat wel? Ja, hij zei dat klopt wel. Dat komt toevallig zo uit. Je ziet dus dat er een reservering is gepleegd van 3,26. Dus dat is het geld, zeg maar, wat de fabriek kan besteden voor projecten om, zou je kunnen zeggen, de melkprijs, iets met de melkprijs te doen, bepaalde investeringen te doen. Hoe is het met de eigen vermogen toename van Friesland Foods in die 3 jaar? Je ziet dat Friesland Foods in feite het geld goed heeft besteed. Er is ingelegd door de leden 3,26. En er is een eigen vermogen toename van Friesland Foods van 3,67. Dus op zich is het, zou je kunnen zeggen, dat het geld is goed besteed. Je ziet ook het rendement van Friesland Foods op het eigen vermogen is zeg maar 11, 15 en 17%. Als je dat vergelijkt zo net met Campina, is dat veel hoger. Dat lag toen tussen de 4 en de 0,3. Dus Friesland Foods heeft ook een veel beter rendement op het eigen vermogen. Ook op het totale vermogen zie je ook dat Friesland Foods het beter doet. Het is ook een stijgende lijn van 3, 5 en 5,5% zeg maar. Daar zat Campina zo net ook op 0,03. Dus Friesland Foods heeft ook een veel hoger rendement op het totale vermogen. Nou gaan we nog even kijken naar de solvabiliteit. Die neemt ook toe. Dus het aandeel eigen vermogen wordt ook steeds groter. Dat kun je ook wel zien. Dan kijken we even wat is er met de melkprijs gebeurd. In 2002 is er inclusief BTW 35 cent uitgekeerd. Dat is in 2003, 2004 en 2005 gedaald. En in totaal is de daling €6,52 over die 3 jaar. Wat betekent dat voor een bedrijf? Die heeft een verlies geleden, een bedrijf van 4,5 ton kwotum, heeft dus een verlies geleden van €29.000. Maar je zou kunnen zeggen, er is een winst in de toename van het eigen vermogen van bijna €2.000. Met andere woorden, die reserveringen van 3,26 hebben in die 3 jaar geleid tot een verlies per bedrijf van €30.000. De Kono, toename van 1,75. Eigen vermogen neemt toe met €1,08. Dus dat zou je kunnen zeggen, dat is niet 100% goed terechtgekomen. Rendementen zijn wel heel hoog, liggen zeg maar op het niveau van Friesland Foods. Rendement op totaalvermogen ook. Solvabiliteit neemt licht af van de Kono. Dan de melkprijsdaling is €8. Over 3 jaar. En dat betekent dat een bedrijf bij de Kono een verlies heeft geleden in 3 jaar, dus minder melkgeld in totaal heeft gekregen van 37.000. En ook het eigen vermogen is met 3.000 afgenomen. Nou, moeten we dat even wat nuanceren bij Kono, want Kono heeft 36.1 uitgekeerd in 2002. En daarom hebben we ook. Oh, sorry, ik moet even naar DOC nog. DOC heeft een toename van min 27 cent van de reserveringen. Eigen vermogen loopt terug met 0,54 cent. Je ziet ook de rendementen zijn laag bij Kono de eerste 2 jaar. Nu kruipen ze bij de bal op. We zagen dat ze net ook terug in de belastingen. Ze hadden de eerste 2 jaar hadden ze geld teruggekregen van de belastingen. Rendement totaalvermogen, de eerste 2 jaar negatief en nu positief. Solvabiliteit ligt ook op een laag niveau. 17, 15, 16 procent. Hun melkprijsdaling is €3,21 geweest over de 3 jaar. Een bedrijf met €450.000 heeft in die 3 jaar bij de DOC €14.500 verloren en 1200 eigen vermogen. We moeten dat iets nuanceren, want je zag ze net dat de Kono had in 2002 36 cent uitgekeerd. En de DOC bijvoorbeeld 33 cent. Daarom hebben we ook nog een keer, heeft de SRA het op een rijtje gezet, wanneer de melkprijs 36,1 was, wat dan die verliezen waren bij de melkveebedrijven. Dan had de
Kaldero kwamen weer de beste uit, want dat verlies was 37. En Campina en Friesen Foods en DOC zaten dan nog in een hoger verlies, dus nog minder melkgeld. Dit is ook heel interessant. De onderste lijn, dat is de melkprijs, inclusief BTW, die uitgekeerd is. En de bovenste lijn, de paarse lijn, dat is de kritieke melkprijs. Had ik het zo net even over. Dat is de melkprijs die men maximaal kan uitkeren. Dat is zeg maar, het is iets anders, maar het komt hier op neer, de winst op nul. De afschrijvingen, dat zijn wel kosten, maar geen uitgaven. Die dus niet uitbetalen en geen reservering in eigen vermogen. Dan zie je dus dat tussen in 2003 er 2 cent tussen zit bij Campina. Dus ze hadden 2 cent extra kunnen uitkeren. Dus in feite zegt dat iets over dat ze toch wel vrij sterk stonden toen. Want ze hebben toch wel wat vlees op het bord om een extra melkprijs uit te keren. Maar in 2004 werd het moeilijke jaar. Toen zat er heel weinig tussen. Toen zat hun melkprijs bijna op wat ze maximaal konden uitkeren. En in 2005 is dat weer rechtgetrokken. Als we dan bij Friesen Foods kijken, dan zie je dat verschil heel erg oplopen. In 2003 zat er zeg maar nog 1,5 cent tussen en in 2005 zit er al meer dan 3 cent tussen. Dus ze kunnen meer dan 3 cent extra uitkeren. Dat heeft ook te maken met de marktconforme melkprijs natuurlijk. Je ziet dat Friesen Foods het heel goed doet en toch keren ze een lage prijs uit. Nou, de Kono. Daar zie je in feite hetzelfde. Die hebben ook een goed rendement. Zit steeds hetzelfde ongeveer tussen. DOC, dat is even wat anders. Die hebben in 2004 was hun melkprijs hoger dan hun kritieke melkprijs. Ze hebben in 2004 namelijk vanuit de reserveringspot voor die nieuwe fabriek hebben ze ook melkgeld uitgekeerd. Dat moest denk ik wel om in een beetje in de pas te blijven. En daar zie je dus dat de kritieke melkprijs, die was lager dan de echte melkprijs. Dus dat hebben ze echt ingetierd. Dan hebben we nog gedaan de SRA. Die heeft een melkprijs van 2002 in de begrotingen van 2003, 2004 en 2005 gezet. En dan gekeken, wat is het resultaat van die fabriek? Als Campina in 2003 de melkprijs van 2002 had uitgekeerd, hadden ze, dat is het blauwe balkje, hadden ze een verlies gedraaid. En in 2004 en 2005 nog een groter verlies. Met andere woorden, de winsten bij Campina die worden weggehaald uit het steeds lager uitkeren van die melkprijs. Bij Friesland Foods zie je dat wat later ontstaan. De eerste 2 jaar zouden ze nog best de melkprijs kunnen hebben uitgekeerd van 2002. Alleen in het laatste jaar draaien ze een licht verlies. De Kono, die blijft steeds boven de lijn zitten, dus die kan steeds, had die 36 cent kunnen uitkeren, want ze hebben ook nog steeds dan een lichte winst. En DOC, als die de melkprijs van 33,9 had uitgekeerd, dus de melkprijs van 2002, hadden ze in 2003, 2004 en 2005 een verlies gedraaid van ongeveer 8 miljoen. Dan nog het laatste onderdeel, dat zijn de managementkosten. Die hebben we alleen van Campina in Friesland, omdat bij Kono en DOC zat het wat anders in de boekhouding, was niet goed te vergelijken. Bij Campina betaalde je in 2003 10 cent, in 2004 ook, in 2005 15 cent. En dat betekent dat het bestuur en de coöperatieraad 1,1 miljoen ontvangen en de hoofddirectie 4 miljoen. Friesland Foods, dat zit ongeveer op de helft van Campina. 6 cent per 100 kilogram ledemelk, 8 cent en nog een keer 8 cent. De commissarissen krijgen 7 ton en de concerndirectie krijgt 3,6 miljoen. Wat betekent dat nou voor een bedrijf met een quota van 450.000 kilogram? Dat er in 2003 zeg maar 400, 2004 ook en in 2005 675 euro aan het management van Campina is betaald. En voor Friesland Foods is dat de helft. Dus een Friesland Foods melkveehouder betaalt in feite de helft aan het management dan bij Campina. Nou, dan wil ik het afronden. De conclusie van het SRA-cijfers zijn dat bij Campina de kosten te hoog zijn. Het rendement is laag, maar de opbrengsten zijn wel weer heel goed. We zagen ook dat ze verreweg de hoogste opbrengsten hadden. En je kunt ook wel de conclusie trekken dat Campina, omdat het ook een indexonderneming is van Friesland Foods,
toch de melkprijs bepaalt. We zagen ook met die kritieke melkprijs. Campina kan moeilijk een hogere melkprijs betalen. Terwijl Friesland Foods wel meer dan die 3 cent extra zou kunnen betalen in 2005. Friesland Foods, de kosten zijn toch vrij hoog. Het rendement is heel goed. De opbrengsten zijn redelijk, zijn toch wel iets lager dan die van Campina per 100 kilogram melk. Maar ze kunnen wel veel meer melkgeld uitkeren. Nou, Kono is zeg maar groot geworden door klein te blijven. Lage kosten, goed rendement. En die kan ook wel een hogere melkprijs uitkeren. DOC heeft een laag rendement. Heeft ook hoge investeringen kort geleden gedaan. Hè? Die hele nieuwe fabriek gebouwd. Keert een lage melkprijs uit om er weer bovenop te komen. Dan zou ik toch nog een stukje discussie erin willen gooien. Ik kan straks voor na de pauze, want we houden direct eerst even pauze. Misschien is het wel eens verstandig om de directie naar raad over de melkprijs te gaan belonen. Je ziet nu dat de directies naar raad over de winst worden beloond. En dat heeft vaak toch tot gevolg dat men een lagere melkprijs gaat uitkeren om een hogere winst te halen. Het tweede punt is... ook investeringen, want dat hebben we zo net gezien, de reserveringen, dat zijn in feite investeringsmogelijkheden, die zou je moeten beoordelen op de gevolgen voor de melkprijs. Wat hadden we zo net gezien? Elke melkfabriek heeft de afgelopen jaren hebben daar zeg maar tussen de 25.000 en 40.000 minder aan melkgeld gebeurd. Terwijl we toch aan die fabriek reservering hebben gedaan, dus een lening hebben gedaan. Met andere woorden, die lening, die cheque die directies krijgen, die zou je toch moeten beoordelen op de gevolgen ook voor de melkprijs. Wat doet men met dat geld? We zien dus nu dat er een steeds lagere melkprijs tevoren komt. Maar je ziet dat de opbrengsten wel stijgen van de fabriek. Nou, dan een schaalvergroting met een vraagteken. We zien dat, er wordt vaak gezegd, schaalvergroting. Dat moet van de fabrieken moeten fuseren. We moeten groter worden, we moeten naar Azië, we moeten overal heen. Alleen die hele kleine Kono met zijn 250 miljoen kilogram melk, die één fabriek heeft in Noord-Holland, die draait in feite met een heel goed rendement. Dan de ledenraadsvergadering. Misschien moet er wel eens een publieke tribune bij. Of met een webcam, zodat de leden ook kunnen volgen. Hé, hoe doet degene die mij gekozen heeft, of die ik gekozen heb, hoe doet hij het in die fabriek? Hoe wordt er gecontroleerd op wat er bepaalde investeringen zijn in die fabriek? Hoe wordt de directie gecontroleerd? En het zou best wel eens interessant zijn dat we dat als melkveehouders, als zeg maar een coöperatie waar de melkveehouders in feite eigenaar zijn. Hoe doet die ledenraad het? Het is hetzelfde in feite als met de Tweede Kamer. Die hebben wij ook gekozen. We kunnen op voet volgen hoe zij het doen. Nou, het laatste punt, quotering afschaffen. Dat is ook een hele grote discussie. Er wordt gezegd, ja dan zakt die melkprijs. Maar ik zou toch wel eens wat een betere of een genuanceerdere visie daarop willen hebben. Wanneer die quotering afgaat, wat gebeurt er dan met de opbrengsten van de fabriek? Er komt meer melk waarschijnlijk, gaan dan die opbrengsten naar beneden. En wat gebeurt er met de kosten? Gaan die kosten ook naar beneden? Daar zou ik toch wat een genuanceerder beeld over willen hebben. Goed, dit was het, de presentatie. Ik realiseer me dat het veel cijfers zijn. Ik hoop ook dat jullie het toch... een begrijpelijke manier hebben kunnen ervaren. En we houden nu even een korte pauze en daarna zijn er vragen. Dank u.